Nu zal je mij niet zo snel iets negatiefs horen zeggen over Zweden. Maar deze video gaat toch eigenlijk over waarom je juist niet naar Zweden zou moeten emigreren. Nou moet ik zeggen dat ik het niet zo heel erg makkelijk vond om die 5 redenen bij elkaar te krijgen. Maar er zijn toch een paar dingen waar ik zelf ook wel eens moeite mee heb gehad. Of nog steeds wel moeite mee heb. En die redenen heb ik voor jou allemaal op een rijtje gezet. Want mocht het nou zijn dat je met plannen loopt om naar Zweden te emigreren, maar een van die redenen is voor jou toch wel heel erg belangrijk, dan is het denk ik wel fijn om dat te weten. Dus ik heb voor jou 5 redenen op een rij gezet waarom je juist niet naar Zweden zou moeten emigreren. En Richard kwam er nog met een leuke reden bij, dus die krijg je als bonus van mij. Blijf vooral kijken, dan komen ze allemaal voorbij. Reden 1 is beestjes. Beestjes in allerlei soorten en maten. Natuurlijk hebben we hier wilde dieren. En die wilde dieren, die kom je eigenlijk overal en nergens tegen. En ik wil eigenlijk beginnen met, er is natuurlijk een groot verschil of je ervoor kiest om in Zweden in een grote stad te gaan wonen, zoals Stockholm. Of dat je inderdaad op het platteland gaat wonen. Veel van mijn redenen zijn er toch ook wel gericht op dat je meer de natuur op bent gaan zoeken. En juist meer de rust en de natuur en wat meer vrijheid, zoals wij hebben gedaan. Dus daar is eigenlijk, zijn mijn redenen wat meer op geënt. En de eerste reden is beestjes. Wilde dieren, kleine beestjes, insecten, al dat soort dingen. Het wild is natuurlijk iets wat je tegen gaat komen hier in Zweden. Iets van 80% van heel Zweden bestaat uit bos en natuur en meren. En wilde dieren horen daar natuurlijk bij. Mocht je nou niet zo'n buitenmens zijn en je gaat inderdaad meer in de stad wonen, zou je dat minder tegenkomen. En zelfs als dat je nooit het bos in zou gaan, dan kom je ze toch tegen. Want als jij je in het verkeer begeeft hier in Zweden, dan loop je gewoon het risico dat er elanden, herten, kleine reetjes, maar ook wilde zwijnen. Dassen zijn we ook wel tegengekomen, of vossen. Allerlei soorten dieren die steken hier natuurlijk de weg over. En ik hoor toch wel regelmatig dat er ongelukken gebeuren met wilde dieren. En het is geen pretje op het moment dat jij een eland of een groot edelhert dwars door je vooruit heen krijgt. Dus dat is een risico van je in het verkeer begeven hier in Zweden. Daar ontkom je eigenlijk niet aan. Daarnaast hebben we hier best wel veel last van muggen. Muggen in allerlei maten. Muggen die wat groter van formaat zijn, maar ook de hele kleine knutjes, zoals die heten. En die kunnen intens vervelend zijn, want die gaan namelijk in je haar zitten en die weten alle kleine hoekjes en gaatjes te vinden. Daarnaast moet ik zeggen dat het wel per jaar ook weer heel erg wisselend is. Wij hebben vorig jaar extreem veel last van muggen gehad, waardoor wij eigenlijk geen enkele avond echt lekker buiten hebben gezeten. En ook wel overdags, op het moment dat je in de schaduw was, dan werd je aangevallen. Richard komt koffie brengen, dus misschien heb je ook nog wel wat te vertellen over beestjes. Beestjes. Maar dan moet je wel in beeld komen zitten. Oké, ja, genoeg beestjes. Nou, de zon ging onder, dus ik heb toch even snel een jas aangedaan. Maar we zaten midden in het verhaal van de muggen. Nou zijn er op dit moment geen muggen. We zitten nu in eind februari. Muggen zijn er nog niet, dus dat is nog wel heel erg fijn. Maar ja, zodra het warmer begint te worden, dan kan je erop rekenen dat de muggen er natuurlijk ook weer komen. En wat ik al zei, in de voorgaande jaren hebben we de eerste 2 jaar alleen maar in het voorjaar wat last gehad van muggen. Ja, na een regenbui of zo, dan heb je ook wel meer last van muggen. Voor de rest, in de zomer viel het wel erg mee, maar we hebben ook hele droge zomers gehad.
En ja, wat ik al zei, vorig jaar was het gewoon echt feest. Een goed muggenjaar, om maar zo te zeggen. Maar dat zorgde er wel voor dat wij niet zo heel erg veel buiten konden zitten. En ja, zodra de schaduw kwam of zo, dan moest je zorgen dat je weer naar binnen ging. Dus dat is dan wel weer een nadeel. En dat is gewoon jammer, zeker als je van het buitenleven houdt. Het helpt natuurlijk wel om lekker bij het vuur te gaan zitten en om ze flink uit te roken. En er zijn ook natuurlijk allerlei middeltjes die je op kan smeren. Maar het is vaak toch wel chemicaliën wat je op je lijf smeert. Dat was in ieder geval vorig jaar het enige wat echt hielp. En ja, daar ben ik geen fan van. Maar uiteindelijk is het kiezen tussen twee kwaden. En één moment was het van, nou, dan gaan we toch maar lekker naar binnen. Maar helemaal lek geprikt worden is echt niet fijn. En dan hebben we ook nog de teken. Ik moet zeggen, persoonlijk heb ik er zelf niet zo heel erg last van. Het is wel een kwestie van goed checken. Ja, onze katten die hadden wel mega veel last van teken. Daar hebben we uiteindelijk ook pipetjes aan gegeven. Om ervoor te zorgen dat ze daar minder last van hadden. Maar dat zijn pipetjes die helpen tegen vlooien en tegen teken. Ik kan nou niet echt zeggen dat dat nou supergoed hielp. Dus het is gewoon een kwestie van ze heel veel te controleren en ze constant maar weer te verwijderen. Maar het is wel een risico die erbij hoort hier in Zweden. Reden nummer 2 dat je niet moet emigreren naar Zweden is vervoer. Daar bedoel ik 2 soorten dingen mee. Het openbaar vervoer is in Zweden enerzijds wel goed geregeld, anderzijds een stuk minder. Als je zoals wij på landet, dus op het platteland woont, dan zal je merken dat het openbaar vervoer eigenlijk en nagenoeg niet is. Er rijdt hier een bus en dat is een schoolbus. Daar mag je als niet schoolgaande mag je ook mee reizen. De bus die rijdt alleen maar in de ochtend als de scholen beginnen. En als de scholen uitkomen rijden ze weer terug. En voor de rest op de dag rijdt er hier geen bus. Tussen Oskarshamn en andere wat grotere dorpen, zeg maar, daar rijdt dan wel regelmatig een bus. Maar ja, je moet er wel rekening mee houden dat reizen met het openbaar vervoer, als je op het platteland woont, bijna geen optie is. En dat het dus belangrijk is dat je eigen vervoer hebt, dat je een eigen auto hebt en dat je dus een rijbewijs hebt. Dus op het moment dat je dat niet hebt, dan heb je denk ik wel een probleem hier. Ook rijden hier bijna geen taxis. In de grote steden kan je wel een taxi krijgen. Hier in Oskarshamn, op het moment dat er evenementen zijn, dan zie je wel wat vaker een taxi. Maar over het algemeen zijn er geen taxis. Het is wel een optie om een taxi te bestellen via Oskarshamn Kommune. En dat zal misschien in andere plaatsen ook zo zijn. Maar hoe dat precies werkt, daar ben ik nog niet over uit. Hebben wij ook nog geen gebruik van gemaakt, omdat wij zelf een auto hebben. Dan is er ook nog het vervoer tussen Nederland en Zweden. Als jij nog heel graag heen en weer reist, dan ben je er eigenlijk altijd van verzekerd dat dat een hoop geld kost. Het is niet zo dat je even in je auto stapt en even heen en weer kost, zonder dat het extra kosten zijn naast je benzinegeld. Maar als je tussen Nederland en Zweden gaat reizen, dan moet je altijd tol betalen om over de bruggen bijvoorbeeld heen te komen. Of als je ervoor kiest om met een boot te gaan, betaal je natuurlijk extra geld. Er zijn plannen om een tunnel tussen Duitsland en Zweden te maken. Hoe ver ze daarmee zijn, dat weet ik nog niet. Maar ja, dat gaat geheid natuurlijk ook geld kosten. Dus daar zal je ook wel een soort van tol van betalen. Dus het is nooit gratis om tussen Zweden en Nederland heen en weer te reizen. Er komen altijd extra kosten bij. Het is wel lekker genieten zo met het zonnetje. Reden nummer 3, dat zijn sociale contacten. Ik heb gemerkt dat het hier in Zweden toch wel heel anders gaat met betrekking tot sociale contacten. Toen wij hier kwamen wonen merkte ik dat ze heel erg behulpzaam waren. Ze willen ervoor zorgen dat het goed gaat met je. Dus ze zijn wel heel erg begaand met je, is me opgevallen. Maar tegelijkertijd op het moment dat ze merken van dat lukt allemaal, je betruipt jezelf wel. Dan gaan zij zich ook weer op zichzelf richten en het leven gaat gewoon door. Maar daarin zijn ze wel erg op zichzelf. En zeker als ze jou nog niet zo heel erg goed kennen. Daarnaast vind ik dat, en natuurlijk is het allemaal een beetje iedereen over één kam scheren nu.
Dus dat is niet met alle mensen zo. Ook wij hebben daarin echt wel heel duidelijk verschillen gemerkt. Iedereen is natuurlijk weer anders. Maar als ik wel iedereen even over één kam mag scheren, dan kan ik zeggen dat de Zweden over het algemeen niet direct zijn. Nou ben ik geboren en getogen in Utrecht. En wij Utrechters zijn wat directer. En Richard komt uit Noord-Holland en daar zijn ze ook wat directer. Ik merkte bijvoorbeeld toen wij naar Brabant gingen verhuizen, dat daar ook al een mega verschil was met de Utrechters en de Brabanders. Want de Brabanders die hebben ook de neiging om een beetje om de brei heen te draaien of iets te zeggen met een grap en een grol en ervan uitgaande dat ze dan datgene gezegd hebben wat ze eigenlijk willen zeggen. Maar de Zweden die zijn ook niet direct en ik vind ze ook best wel lastig peilbaar. Nou komt de buurman met Richard aanlopen om Richard even te helpen met een kast uit de auto te tillen. Maar ik vind ze dus wat lastiger peilbaar. Ze laten niet het achterste van hun tong zien. Ze zijn daarin wat terughoudender. En op het moment dat er iets is wat ze dwars zit, zullen ze dat niet direct tegen je zeggen. En persoonlijk vind ik dat best wel lastig, eerlijk gezegd. Ik hoor liever gewoon wat er is. Wat mij betreft gooien we gewoon alles op tafel en dan kunnen we tenminste ergens over praten. En anders dan blijft het een beetje hangen en dan weet niemand meer waar die aan toe is. Dus dat vind ik nog wel eens lastig. En ja, wat ik al zei, op het moment dat er conflicten zijn, zijn ze nogal vermijdend. Dus ze gaan conflicten graag uit de weg. En dat zorgt er dus ook voor dat je dan niet weet dat er iets aan de hand is. Maar dat is mij dus wel opgevallen. Niet dat wij conflicten hier hebben gehad, helemaal niet. Maar het is iets wat ik wel om me heen zie. Ik moet er bij wel zeggen, als je eenmaal geaccepteerd bent, dan ben je ook echt binnen. En dan is het gewoon alsof je onderdeel van de familie bent. En dan kunnen ze echt enorm sociaal zijn. Dus dat is wel weer heel erg fijn. Oké, reden nummer 4 waarom je niet naar Zweden zou moeten verhuizen, is als je niet met jezelf kan zijn. Ja, ik denk dat het een beetje voor zich spreekt dat het leven in Zweden en dan ook weer als je niet in de stad woont, dus als je een beetje landelijk woont, ja, je bent meer op jezelf aangewezen. Ik merkte ook bijvoorbeeld toen wij net in Zweden woonden en zeker dat eerste jaar, nou, je moet wennen aan het rustige leven, dat het allemaal niet meer zo druk is. En je hele systeem moet daar eigenlijk aan wennen. En dan merk je bijvoorbeeld ook wel dat je tevreden moet zijn met jezelf. Je moet echt met jezelf samen kunnen zijn. En zeker als je wat meer alleen woont, dan is dat wel heel erg belangrijk. En ik merkte ook dat ik daar wel weer aan moest wennen. Dat het gewoon stil kan zijn om je heen. Dat je niet altijd geluiden hoort. En dan wordt het ook stiller in jezelf. En dat betekent dat misschien dingen omhoog komen waar je al die tijd wel aan voorbij gelopen bent. Dat zijn dingetjes die nou eenmaal gebeuren. Plus, er is hier niet zoveel uitgaansleven. Ik merk bijvoorbeeld dat er in de zomer zijn er natuurlijk genoeg evenementen. Er wordt een hele hoop georganiseerd. De campings zijn open. Alle loppessen zijn open. En naarmate we weer het zomerseizoen voorbij is, dan ga je zien dat sommige dingen alleen nog maar even in het weekend open zijn. En sommige dingen zijn zelfs volledig gesloten. Dus in de winter is het gewoon een stuk stiller in Zweden. Als het gaat dus om het uitgaansleven. Ja, het is niet zo zoals in Nederland dat je naar Scheveningen gaat. Dat je zelfs in de winter nog strandtentjes ziet die open zijn. Want hier is het gewoon dicht. En het hele winterseizoen zijn dat soort dingen eigenlijk allemaal gesloten. Een ijsje even halen, dat is er gewoon niet bij. Je kan een bak ijs halen bij de supermarkt, maar niet even een ijsje bij een ijskoeboer, want ook die zijn gewoon dicht. Ook wat betreft de feesten. Je ziet best wel veel dingetjes online over kreeftfeesten en de midzomerfeesten. Mijn idee daarbij was van, nou weet je, overal in Zweden worden leuke midzomerfeesten gegeven. Dus je hoeft maar een beetje rond te rijden en je kan vast wel ergens aansluiten. Ja, niet. Daar stond ik wel een beetje van te kijken.
wat ik merk is dat in heel veel Zweden eigenlijk dat soort feesten met familie vieren. Met familie of met vrienden. Dus ze creëren eigenlijk hun eigen feestje. En je ziet natuurlijk wel in grotere steden, of dat misschien de grotere dorpen, dat er wel wat georganiseerd wordt rondom midzomer. Vaak is dat eigenlijk alleen nog maar in de ochtend, begin middag. Dus niet dat dat tot 's avonds laat doorloopt. Misschien wel weer in de hele grote steden, maar daar ben ik nog nooit geweest. Maar het wordt veel kleinschalig, zeg maar, tussen vrienden en familie gevierd. En daar moet je dan op uitgenodigd zijn. Daar kan je natuurlijk niet zomaar bij aansluiten. Dus ook dat is wel anders. En het deed me een beetje denken aan toen ik als Utrechter naar Brabant was verhuisd. En met Koninginnedag gingen wij rondrijden. We hadden zoiets van, nou, er is vast wel ergens een vrijmarkt. Ja, niet dus. Er was echt helemaal niks. En dat komt gewoon dat ze in Brabant daar niet zo aan doen. Die hebben natuurlijk de carnaval weer. En met Koninginnedag hebben zij wel wat dingetjes die ze doen. Maar niet een vrijmarkt. Dat is heel erg van boven de rivieren. En ik denk dat die verwachting die er dan is, die kwam dus niet uit. En dat is dat is hier dus ook. Plus het met jezelf zijn. Ja, wat ik net zei, het kan heel confronterend zijn. Je moet ook tegen de stilte kunnen. Dus als je echt een stadsmens bent en je houdt van constant geluiden om je heen. Ja, dat is hier anders. Ik denk, ik ben heel even stil, dan hoor je het verschil. En je moet er ook maar tegen kunnen dat het hier veel langer donker is. In de zomer is het natuurlijk langer licht, maar de winterdagen zijn hier gewoon erg kort. Ja, en daar moet je ook tegen kunnen. Er zijn mensen die hebben er in Nederland al last van als de dagen korter zijn, dat ze wat meer last hebben van depressie. Ja, als je daar last van hebt, dan moet je zeker niet richting Zweden en dan helemaal niet naar het noorden gaan. Want dan is dat alleen maar erger. Dus dat is ook iets om rekening mee te houden. En dat zou dus een reden voor je kunnen zijn om niet voor Zweden te kiezen. Als laatste reden heb ik, wat voor heel veel mensen denk ik een reden is om ook naar Zweden te verhuizen. Het ontsnappen uit de matrix, uit het systeem. Laat dat nou alsjeblieft niet een reden zijn waarom je naar Zweden wil verhuizen. Want het is namelijk zo dat alles hier geregistreerd is. Op het moment dat je hier komt wonen, heb je gewoon een persoonsnummer nodig. Als je in ieder geval van alle voordelen van het systeem wil genieten. Wil je nog meer voordelen hebben van het hele systeem, dan heb je een bank-ID nodig. Want anders kan je namelijk, wat je in Nederland bijvoorbeeld een tikkie naar iemand kan sturen. Dat doen ze hier met de app Swish. En daar heb je een bank-ID voor nodig. Wil je namelijk een telefoonabonnement afsluiten, is het ook weer handig om een bank-ID te hebben. Dat bank-ID wordt eigenlijk ook voor je bankrekening, om geld over te maken, heb je een bank-ID nodig. Het zijn allemaal dingen die heel erg binnen een systeem passen en je ontkomt er bijna niet aan. Mocht je er nou voor kiezen om lekker in het bos helemaal, ik noem maar wat, met je tentje of een blokhutje te gaan wonen. Helemaal buiten het systeem. Dat is natuurlijk iets heel anders. Er is genoeg bos en wie weet vind je een plekje waar je helemaal met je hutje op de hei zit, om maar zo te zeggen. Of het legaal is, weet ik niet. Maar wil je hier gewoon wel een comfortabel leven hebben, dan is een persoonnummer en een bank-ID is gewoon nodig. Maar daarmee weten ze wel direct echt alles van je. Je hebt hier minder geheimen dan in Nederland, denk ik. Ja, en daar komt ook nog bij dat eigenlijk de Zweden voor bijna alles wel digitaal betalen. Dus er wordt bijna niks meer contant afgerekend. Bij de boeren, dus de boertjes, de handelaren onderling, daar gebeurt dat nog wel. Maar de gewone burger, om het zo te zeggen, die zal eigenlijk nagenoeg alles gewoon pinnen. Dus het ontsnappen uit de matrix moet zeker geen reden zijn om naar Zweden toe te verhuizen. Nou zei ik net dat ik nog een bonus voor je heb. En dat was eigenlijk iets waar Richard mee kwam en dat vond ik wel een hele goeie, dus die wil ik nog graag toevoegen. Dat is namelijk, als je geen geduld hebt, moet je helemaal niet naar Zweden verhuizen. Want geduld is iets wat je zeker nodig hebt.
Nou ja, bijvoorbeeld op het moment dat je al gaat zoeken naar een huis en je neemt contact op met een makelaar, je mailt of je telefoneert. Nou ja, als je hem te pakken krijgt is het al heel wat. Als je een mailtje stuurt, dan kan het zijn dat je heel erg lang moet wachten op antwoord. Kan ook zijn dat je helemaal geen antwoord krijgt. Iemand ghosten hier, dus iemand volledig negeren en gewoon niet reageren, is blijkbaar heel normaal in Zweden. Ik weet niet zeker hoor of dat echt zo normaal is, maar het gebeurt wel heel veel. En eigenlijk heb je met alles wel geduld nodig. Dat kan zijn in het verkeer. Verkeer gaat hier namelijk een stukje trager dan in Nederland. In Nederland merk ik dat er veel gehaast wordt gereden. Hier neemt iedereen gewoon lekker de tijd. Ja, soms dat al iemand nog wel eens eventjes voor je aan de kant gaan, zodat jij er voorbij kan als ze merken dat je erg veel haast hebt. Maar over het algemeen rijdt iedereen hier gewoon rustig. Veel mensen rijden ook gewoon echt niet harder dan de maximumsnelheid. Dus op het moment dat je haast hebt hier in het verkeer, ja, dan heb je dikke pech. Ook met afspraken maken kan het zijn dat het gewoon erg lang duurt voordat je een keer een antwoord krijgt. En dan heb ik het voornamelijk over bedrijven bijvoorbeeld. Stel je vraagt een offerte op, kan het wel zijn dat je heel erg lang moet wachten op je offerte. Ze zijn hier minder adequaat en minder snel, denk ik, in het reageren. En waar dat nou precies aan ligt, ik weet het niet. Misschien dat jij het weet, dus dan zou je een reactie onder deze video kunnen plaatsen. En dan hoor ik het heel graag van jou. In Nederland vraag je een offerte op en dan heb je hem vaak al dezelfde dag bij je in je mail liggen bijvoorbeeld. Want iedereen wil geld verdienen. En hier zijn ze er blijkbaar wat relaxer of minder gefocust op geld. Dat zou ook wel kunnen. Ik denk dat ik dat ook wel merk hier. Dat de focus minder op geld ligt en meer op een comfortabel leven. En we gaan ons absoluut niet stressen. Want dat is ook wel weer hetgene wat wel weer aanspreekt in Zweden. Maar mocht jij geen geduld hebben, dan is dat niet zo fijn voor je. Ja, en wat ik al zei, je kan zomaar geghost worden. Dat kan zijn dat je dus een mailtje stuurt en geen antwoord krijgt. Of een appje stuurt en geen antwoord krijgt. Wij hebben dat ook een keer gehad met iemand. Die hadden we gevraagd of hij de keuken voor ons zou kunnen overspuiten. Ik had hele gesprekken al met hem gehad. En in één keer kreeg ik helemaal geen antwoord meer. En toen heb ik meerdere berichtjes gestuurd. Helemaal niks. Dus ghosten is iets wat hier toch wel regelmatig voorkomt. Is ook minder. Nou, ik hoop dat je dit een hele leuke video vond. Het is eventjes iets heel anders. Maar ik denk dat het ook wel eens een keer genoemd mag worden. Dat het niet allemaal alleen maar positief is of alleen maar roosgeur en maneschijn hier in Zweden. Maar dat ook de keerzijde een keertje benoemd mag worden. Mocht je het een leuke video vinden, geef me dan een duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal als je het leuk vindt. Ik heb ook trouwens nog een hele erg leuke video gemaakt over wat het nou kost om een huis in Zweden te kopen. En wat onze vaste lasten zijn. En ik ga daarin heel diep in op alle kosten. Dus mocht je die nog niet gezien hebben, kijk dan eventjes hier op mijn kanaal. En voor de rest wens ik je een hele fijne dag en graag tot de volgende keer. Heda!